Ik zocht dich laufen en ik wist niet wanneer je kwam. Het zwijmde me goed, mijn hart sloeg op hol, dit had ik niet vol. Papa G? Ja, Zullen we voorlezen aan de maandagmorgen? jazeker jongske. Dan zal ik even het boek pakken voor alles in steekt. Alleen met dit wil ik de vastenavond vieren. Een heel klein dansje. Heel lang geleden, vorige eeuw, in het jaar 1954, waren ze een boerenbroedspaar, Dien en Hai genoemd. Ze woonden in het dorp Grubbevos en waren ontzettend verliefd. Na een korte verlovingsperiode trouwden ze elkaar in het onecht. Als eerste broedspaar op de Grubbevoster gekke maandag. Inmiddels was het 1979 en waren Dien en Hai al 25 jaar in het onecht verbonden. Alle broedsparen die zich afgelopen 24 jaar ook in het onecht hadden verbonden en op gekke maandag wilden de zilver onechtelijke huwelijk vieren. En besloten zich te treffen in de vaste maandagmorgen in de Vonkel. Dit prachtige dag was als eerste de activiteit die plaatsvond op maandagmorgen. In de roerige jaren 80 die volgden, vastenavond maandag stonden jarenlang in het teken van voetballen in het haar. Dan speelde bijvoorbeeld de Hermenie tegen de Rood van Elf of de voetbalclub tegen de Rood van Elf van Lotten. Dit is jaren zo goed gegaan, tot de blessures de spuigaten uitliepen. Het gerucht ging dat een drankje hier wel veel mee te maken had. In het jaar 1989 besloten we de maandagmorgen voortdag anders in te richten. En dat was het nieuwe start van het nieuwe maandagmorgen. In 1990 kwam het voor het eerst een groot groepje dorpelingen bijeen die besloten dat de vastenavond maandagmorgen sketches, humor en satire nodig had. Samen bijeen te komen en lachen, dat was het wat het dorp nodig had. De eerste maandagmorgen, wie hem tegenwoordig kennen, was geboren. Wat betekent de maandagmorgen voor het dorp? Dat is echt zo'n een dag dat iedereen zo brak wie een aap van de zaterdag en de zondag in de Vonkel nou bij toe en bijeenkomt. En ja, dat is dan weer dus de kroegstijd heel vol. Ja, en dat belichaamt natuurlijk worden plaggenhouders ook verstoord en vooral ook de vastenavondverstijd. Namelijk ontzettend veel melige kwats. Beste plaggen en plaginnen, dit is de razende reporter, altijd op zoek naar scoops. Ik heb gehuurd dat hij een prominente Grubbevorsteneer, een prominente plaggenhouwer woont. En we gaan eens even kijken, want volgens mij gebeurt er van alles. De wet is het nooit, we staan niet maar gewoon. Maar de wet is niet, de razende reporter, hele neusje voor scoops. Dus we gaan eens even gauw kijken. Wat mij. Als we terugkijken op alle jaren, wat is een van de meest memorabele momenten die ze bij de maandagmorgen heeft gezien of heeft meegemaakt? Tja, ja, dat is dan toch wel voor mij Kloekie Monster. Toen ik in de commissie zat samen met Roy Huus, toen begonnen wij ieder jaar over Kloekie Monster. Maar iedereen vond het te flauw, terwijl wij dat echt legendarisch vonden. En wat zoals het net zei, Roy en ik waren gestopt met de commissie en het jaar erop, om ons te kloeten, hadden ze een filmpje gemaakt met Kloekie Monster. En dat was ook echt legendarisch.
Het is een wortel. Wat een goed bies. Hij zegt kloekie monster. Ken dat eventjes minder zeg. Ik ben even 100 veel in. Ik ga